Broeders en zusters, allemaal goedemorgen. Ik hoop dat je verlangen hebt om te luisteren, te horen wat de Heer tot je te zeggen hebt deze ochtend. Wij hebben best wel een bewogen week achter de rug. Om verschillende redenen. Vorige week hadden wij een Bijbelstudieweekend. Waar ik vijf keer het woord mocht delen. En in dat Bijbelstudieweekend, ik heb al veel weekenden en conferenties meegemaakt, maar dit heb ik nog niet meegemaakt. Dat is dat een van de deelnemers is overleden. En dat hoorden wij op zondagochtend. En toen kreeg het weekend, is wel doorgegaan. Maar daardoor kreeg het weekend wel een hele andere wending. En afgelopen vrijdag is die broeder begraven. En heb ik ook gesproken in de dankdienst voor zijn leven. Zo kan het gaan in een week tijd. Heel aangrijpend. We treuren wel, maar niet als degene die geen hoop hebben. Dus dat gaf ons een bewogen week. Maar ook de ontwikkelingen in ons land, die van de week ook wel sterk naar mij toe kwamen, die zorgen toch wel voor een bepaalde bewogenheid. Ik zal er vanmorgen ook wel wat over delen. En ik hoop dat de Heer vanmorgen duidelijk tot je hart zal spreken en dat je in ieder geval bereid bent om na te denken over wat ik door mag geven. We zijn in de serie van de Petrusbrief toegekomen aan 1 Petrus hoofdstuk 4. En we lezen met elkaar vers 12 tot en met vers 19. En ik heb daaronder geschreven als thema je verblijden over lijden. Nou, dat rijmt. Dat klinkt mooi, maar dat is nog niet zo eenvoudig. Je verblijden over lijden. En soms heb je ook wel eens een dipje misschien. Af en toe spreek je wel eens met Klaas en zeg je, ja, het ging even niet of het gaat weer wel. Of, ja, je hebt allemaal wel eens een moeilijk momentje, ook in het leven met de Heer. Nou, dat had ik van de week ook. En dan pak ik mijn Bijbel, maar naast mijn Bijbel ook pakte ik een boek vanuit de vervolgde kerk. En als je ergens door bemoedigd wil worden, dan is het goed om je Bijbel te lezen. Maar lees dan ook boeken over broeders en zusters die al zoveel jaar geleden en ook vandaag door dingen heen gaan. Die voor ons misschien lijken alsof ze ver van ons bed staan, maar misschien dichterbij zijn dan wij vermoeden. En ik ga dit boek niet voorlezen, maar dat is een broeder die leeft in de Sovjet-Unie. En ik vind het zo bijzonder, de titel van dit boek is Geen prijs te hoog. Maar hij heeft ook gezegd en getuigd en ook echt zo geleefd. Voor hem was geen prijs te hoog, omdat zijn heiland zelf de hoogste prijs voor hem betaalde. En als je deze verhalen leest, en ik zeg het ook vanmorgen tegen mezelf, dan komt het wel naar je toe. Wat stelt mijn geloofsleven voor? Kijk, je kan natuurlijk een prachtige boodschap vanaf een podium brengen. Je kan heerlijk zingen en muziek maken. Je kan overal een visie over hebben. En die kan je heerlijk bij de koffie bespreken met elkaar. Maar wat blijft er nou over? Dat is een vraag die ik aan mezelf stel, maar je mag hem ook aan jezelf stellen. Die ik mezelf van de week heb gesteld. Wat hou ik dan uiteindelijk over in de kern? Als alles wat er om me heen zit wegvalt, wat betekent Heer Jezus dan voor mij? Stel je die vraag wel eens. En ik ontdek in de Bijbel, maar ook in de kerkgeschiedenis en ook in zo'n indrukwekkend boek, dat de Heer soms situaties toelaat in ons leven om helemaal terug te gaan naar de kern. Naar het hart van het evangelie. En het is niet altijd makkelijk, maar het is wel heel zuiverend. Nou, laten we dit stukje lezen. 1 Petrus 4, we beginnen bij het 12e vers. En je moet opletten waar vers 12 mee begint en waar vers 19 mee eindigt. Het eerste woord in vers 12, is eigenlijk een hele nieuwe pericope in deze brief, is geliefden. Nou, dat moet je onderstrepen. Dat is het eerste wat God vanmorgen tegen jou en mij zegt. Voordat we het over lijden en verdrukking gaan hebben, zegt hij eerst geliefden. Dat is bijzonder, toch? Laat de hitte van de verdrukking onder u, die tot uw beproeving dient, u niet bevreemden. Daar staat eigenlijk, verbaas je er niet over. Alsof u iets vreemds overkwam. Maar verblijd u naar de mate waarin u gemeenschap hebt aan het lijden van Christus, opdat u zich ook in de openbaring van zijn heerlijkheid mag verblijden en verheugen. Als u smaad wordt aangedaan om de naam van Christus, dan bent u zalig. Nou, dat is een hele aparte uitdrukking eigenlijk, hè? Een hele aparte tekst. Want de geest van de heerlijkheid en de geest van God rust op u.
Twee namen voor, naar mijn overtuiging, dezelfde geest, de geest van God. Wat hem betreft wordt hij wel gelasterd, maar wat u betreft wordt hij, dat is de Heer Jezus, verheerlijkt. Maar laat niemand van u lijden als een moordenaar, of als een dief, of een kwaaddoener, of als iemand die zich met de zaken van iemand anders bemoeit. Vers 16. Als iemand echter als christen lijdt, laat hij zich daarvoor niet schamen, maar God in dit opzicht verheerlijken. Want nu is het de tijd dat het oordeel begint bij het huis van God. En als het eerst bij ons begint, wat zal het einde zijn van hen die het evangelie van God ongehoorzaam zijn? En als de rechtvaardige nauwelijks zalig wordt, waar zal de goddeloze en de zondaar verschijnen? Daarom laten ook zij die lijden naar de wil van God hun zielen aan hem als de getrouwe schepper toevertrouwen in het doen van het goede. Tot zover dit stukje. Ik vond het een heel indrukwekkend gedeelte en ik geloof ook dat het profetisch wat te zeggen heeft voor ons vandaag. Als je de serie over de Petrusbrief hebt gevolgd, en ik stimuleer je om dat te doen, dan heb je wel ontdekt dat de rode draad door deze brief is het lijden als gevolg van het volgen van Jezus. Er staat zelfs, je kan het bijna niet geloven in vers 19, dat wij kunnen lijden naar de wil van God. Dus lijden kan overeenkomen met de wil van God. Geloven we dat? Nou, dat klinkt nog niet echt heel instemmend, maar dat is wat de Bijbel zegt. Lijden kan dus behoren tot het plan van wat God heeft met je leven. Dat is best wel zwaar of moeilijk te verstaan, toch, als je heel eerlijk bent. Het is niet buiten de wil van God. Het is niet zo dat God er niets van af weet. Nee, dat staat hier heel duidelijk. Nou, de rode draad is dus lijden om Christus wil. En waarom benadruk ik dat? Ik ga daar niet heel veel over zeggen, maar in vers 15 en 16 staat namelijk ook dat je op een andere manier kan lijden. Dat is dat je kan lijden omdat je een moordenaar bent, of een dief, of een kwaaddoener, of omdat je je bemoeit met eens andermans doen. Dus daardoor kan je ook lijden. Kijk, mijn vader zei vroeger, als je je billen brandt, dan moet je op de blaren zitten. Je hebt oorzaak en gevolg. He, dus als je verkeerde dingen doet, dan kan dat ook lijden met zich meebrengen. Maar dan ben je er zelf debet aan. Dan heb je als het ware dat lijden over je eigen leven afgeroepen. Petrus zegt, ja, daar heb ik het niet over. Maar ik wil er even uithalen, dat was gelijk vers 15 en 16. Hij zei, nee, waar ik het over wil hebben met je is als je lijdt omdat je Jezus volgt. Daar gaat hij het over hebben. En het opvallende is, voordat Petrus daarover begint, en laat dat even goed op je inwerken, begint hij met dat prachtige woord wat hij tegen alle gelovigen zegt, van alle tijden, van alle plaatsen, broeders en zusters, voordat we het gaan hebben over verdrukking en lijden, besef dit, jullie zijn geliefden. Waarom zegt hij dat? Nou, ik geloof dat Petrus allereerst zijn warme liefde naar de medebroeders en zusters wil betonen, wil uiten. Ik heb jullie lief met de liefde van Jezus, van de Heer. Ik heb jullie lief zoals ik me zelf lief heb. Liefde voor jezelf, hebben we dat? In de gezonde zin van het woord. Maar zoals ik mezelf lief heb, zo heb ik ook mijn naaste lief, mijn broeder en zuster lief. Nou ja, dat is ook best een opgave, toch? Er zijn broeders en zusters waar je een natuurlijke klik mee hebt, maar er zijn er ook waar je dat niet mee hebt. Ik zeg het ook tegen mezelf. Laten we geen kiekeboe spelen. Maar toch, Petrus zegt, nee, je bent geliefd. Ik heb je lief met de liefde van de Heer, de onderlinge liefde. Maar ik geloof dat hij het vooral zegt tegen de gelovigen, dat ze geliefd zijn door de Allerhoogste. En dat is heel belangrijk in het kader van dit onderwerp. Hij benadrukt, jullie zijn geliefd. Ik lees Romeinen 5 vers 8, hoef je niet op te zoeken. Daar staat, God echter bevestigt zijn liefde voor ons. Daarin dat hij voor ons gestorven is toen wij nog zondaren waren.
Je bent geliefd door de Allerhoogste en die liefde, ja, dat is niet alleen bij woorden gebleven, maar God heeft de daad bij het woord gevoegd. Hij zond in de volheid van de tijd zijn zoon. Zijn naam is Jezus. Hij zal zijn volk zalig maken van hun zonde. Voor Gods ultieme en unieke liefde moet je zijn bij de zending van zijn zoon Jezus. En mag ik eens vragen? Geloof je dat? Ik merk dat heel veel mensen ook in onze gemeente daar soms mee worstelen. Met het geliefd zijn. Met het beeld wat je van de hemelse vader hebt. Nou, als dat niet helder voor je is, dan krijg je het in tijden van lijden en vervolging heel moeilijk. Want ik geloof dat Petrus dit heel bewust zegt, jullie zijn geliefden, voordat hij het gaat hebben over lijden en verdrukking. Omdat dit zo van wezenlijk belang is, dat je die liefde van God aanvaardt in je leven, heel persoonlijk. Ik moest denken aan de woorden in Jeremia 31, vers 3. Ik heb u lief gehad met een eeuwige liefde. En dat is een liefde. Ja, dat is de liefde van hem die alle macht heeft. Even in het kader van vervolging en lijden. Die alle macht heeft in de hemel en op de aarde. En die liefde is aan ons geopenbaard. Die heb je omarmd. En het is die liefde die ons hart vervult. De liefde van God is in onze harten uitgestort, zegt Paulus. Dat spreekt van overvloed. Nou, er moet een moment komen in je leven dat je die liefde aanvaardt. Dat je zegt, ik behoor ook tot die categorie mensen. Die van eeuwigheid geliefd zijn en dat tot in eeuwigheid. En daar moet je even over nadenken. Tussen die twee, je kan het niet zeggen, van eeuwigheid tot eeuwigheid. Wat is dat nou? Bij God is geen tijd, maar goed. Wij zijn mensen van de tijd. Maar tussen die twee, van eeuwigheid tot eeuwigheid geliefd, daar ligt soms een tijd van lijden en verdrukking. En in die tussenliggende tijd moet je je dit heel goed beseffen. Dat wat mensen je soms aandoen, dat heeft niet het laatste woord. Ik voel me gedragen, ik word gedreven door de liefde van God. Dat is waar ik uit leef. Nou, nu gaat Petrus verder nadat hij dit gezegd heeft. Geliefde. Hij zegt, wees niet verbaasd dat verdrukking uw deel is. Laat het je niet bevreemden. En hij voegt eraan toe alsof u iets vreemds overkomt. Nou ja, iets wat je overkomt als iets vreemds. Ja, daarvan zou je kunnen zeggen, het is helemaal nieuw. Ik herken het niet. Ik heb er nog nooit iets over gehoord. Het is me totaal vreemd. Nou, blader even naar Marcus hoofdstuk 13. Petrus die zegt, het is niet vreemd wat je overkomt. Waarom niet? Nou, heel eenvoudig natuurlijk. Er is al eerder over gesproken. En ik wil dat toch even met je lezen. Je kent die woorden. Maar ik geloof dat dit heel belangrijk is, dat wij ons moeten gaan voorbereiden op een tijd. Ja, misschien vind je dat wel een heel groot woord, maar van verdrukking en vervolging. Het is jaren geleden dat broeder Arne van der Bijl, nou dat was toch de pionier, hè? Dus het gaat ook om de vervolgde kerk. Toen de meesten van ons nog niet geboren waren, toen ging hij al op pad. En hij heeft gezegd, en men zat hem een beetje waterig aan te kijken, hij heeft gezegd, wij moeten ons in Nederland gaan voorbereiden op verdrukking en vervolging. En ze dachten, en ze zeiden het niet, maar ze dachten het wel, ja, Anne heeft weer wat. Maar ik denk dat hij heel dicht bij de waarheid zit. En wat zegt Jezus in Marcus 13? Lees maar mee. Vers 9. Pas op uzelf. Want zij zullen u overleveren aan raadsvergaderingen en in de synagogen zult u geslagen worden. U zult voor stadhouders en koningen geplaatst worden omwille van mij. Tot de getuigenis voor hen. En het evangelie moet eerst gepredikt worden aan alle volken. En wanneer zij u zullen wegleiden om u over te leveren, wees dan van tevoren niet bezorgd over wat u spreken moet en bedenk het niet, maar wat u op dat moment gegeven zal worden, spreek dat. Want u bent het niet die spreekt, maar de Heilige Geest, die komt straks nog terug. En de ene broer, je gelooft het toch niet, maar dat kan werkelijkheid worden, hè? De ene broer zal de andere overleveren tot de dood.
En de vader het kind. En de kinderen zullen opstaan tegen ouders en zullen hen doden. En u zult door allen gehaat worden omwille, lees dat goed hè, van mijn naam. Dat is lijden om de gerechtigheid. Lijden omdat je Jezus volgt. Maar wie volharden zal tot het einde, die zal zalig worden. Het is niet vreemd wat de gelovigen toen en wat de gelovigen vandaag overkomt. En wat doet de tegenstander middels vervolging? Hij wil jou en mij ontmoedigen. Lam leggen. Intimideren. En wat is het gevolg van intimidatie? Uiteindelijk kan dat leiden tot verloochening van je Heer. Nu zeggen sommigen van jullie misschien die hier zijn en die meekijken, die zeggen, ja Jacques, maar wacht even, vervolging is toch van alle tijden, van alle plaatsen geweest? Nou, dat klopt. Maar we zijn een brief aan het behandelen. En daarom moet je altijd in de context lezen. En als je de vorige keer goed hebt geluisterd, dan plaatst Petrus heel dit gedeelte in de context van de eindtijd. Want hij zegt in 1 Petrus 4 vers 7, het einde van alle dingen is nabij. En als we bij de tweede Petrusbrief komen, nou dan vat ik het maar even samen, dan spreekt Petrus over het profetische woord dat vast en zeker is. Dus wat ik vanmorgen met jullie deel, wordt door Petrus geplaatst, heel belangrijk, in de context van de eindtijd. Het is het profetische woord. Dus lijden en verdrukking, vervolging, behoort tot de tijd die voorafgaand aan de wederkomst van de Heer Jezus. Geloven we dat? Dat is al in de game, zou je kunnen zeggen. Dus het is belangrijk om 1 Petrus 4, ik kan weer terugbladeren, in die context te plaatsen. En broeders en zusters, dat komt bij iets persoonlijks, wat ik toch met jullie wil delen. En plaats mij nu niet direct in een bepaalde hoek, maar laat me het even vertellen. Omdat dit mij enorm bezighoudt. Ik ben echt oprecht bezorgd over de ontwikkelingen in deze wereld en ook in ons land. En daarbij behoor ik niet tot een bepaalde groep die op een bepaalde manier wordt weggezegd, omdat ze op een bepaalde manier denken. Maar omdat ik gewoon als een nuchtere Hollander kijk naar de ontwikkelingen en ik gewoon de feiten op een rij zet en een overzicht maak van 2 jaar bijna coronatijd, want daar heeft het onder andere mee te maken. Ik ben ook geen virusontkenner, laat dat duidelijk zijn. En ik ben ook niet per definitie tegen bepaalde overheidsmaatregelen. Integendeel, laat ik dat gezegd hebben. Maar ondanks dat krijg ik wel steeds meer het gevoel dat de gemiddelde burger niet het hele verhaal te horen krijgt van wat er echt gaande is vandaag. Het baart mij echt oprecht zorgen dat bezwaarde en kritische wetenschappers die anders denken dan de mainstream media, de mond wordt gesnoerd. En dat we zoeken in alle problemen, want ja, als meer dan 85% inmiddels gevaccineerd is en je ziet nog niet het resultaat, ja, dan ga je natuurlijk zoeken naar een oorzaak. En nou lijkt de zondebok de ongevaccineerde te zijn. Dat is aangrijpend. En je ziet er ontstaat polarisatie. Er ontstaat uitsluiting. En dat nota bene, terwijl gevaccineerde mensen ook ziek worden. En dat notabene terwijl gevaccineerden ook anderen besmetten. Terwijl gevaccineerden ook in het ziekenhuis belanden. Maar we zoeken iemand om aan te wijzen als zijnde een zondebok. En wat ontstaat er? Een bepaalde gedachte, een bepaalde leugen. En het heeft mij enorm aangegrepen, je kan het allemaal terugvinden, dat minister Hugo de Jonge notabene tijdens de persconferentie van 14 december jongsleden uiteindelijk rechtstreeks een bedreiging uit de richting ongevaccineerden, dat hij durft te zeggen, ik leg me niet neer bij het recht om nee te zeggen tegen vaccinatie. En je kan daarin staan en zeggen, nou ja, maar dit heeft verstrekkende gevolgen. De tijd waarin wij leven, gekenmerkt door allerlei testen, codes, waarbij je je soms afvraagt, hoe ver gaat het? En wat mij heel erg heeft aangegrepen, en zeg nu niet, ja, maar heel het gebeuren heeft niks met vervolging te maken. Nou,
De vraag is hoe ver dit doorgetrokken gaat worden. Want dat gaat vroeg of laat de gemeente collectief en de gelovigen individueel diep raken. Daar ben ik heilig van overtuigd. En dat begint natuurlijk niet van de een op de andere dag. Als je zo'n boek leest, dan zie je hoe overheden regels invoeren, waardoor uitsluiting uiteindelijk vroeg of laat werkelijkheid is. Langzaam, maar wel zeker. En als je je geschiedenis niet kent, dan zou je het vandaag niet ver brengen. Het grijpt mij enorm aan dat soms heel eerlijke vragen, ook van politici, niet beantwoord worden. Vragen over oversterfte bijvoorbeeld. Dat de antwoorden uitblijven. Dat ondertussen een overheid wel miljoenen investeert in boa's om de coronamaatregelen, de naleving ervan te controleren, maar nota bene bezuinigt op de zorg. En als je hierin verdiept, en ik ga er geen preek van maken, maar ik wil even kort iets schetsen wat mij echt grote zorgen baart. Is het dan vreemd, en ik kan dit heel ver uitbreiden, gedocumenteerd en beargumenteerd, maar is het dan heel vreemd dat mensen op een gegeven moment gaan vragen, wat zit hier eigenlijk achter? Wat gebeurt er? Is dat vreemd? Ben je dan direct een complotdenker? Of zet je gewoon dingen op een rij en zeg je van, hé, er zijn ontwikkelingen die niet meer logisch zijn. Die buitenproportioneel zijn, bepaalde maatregelen. Waar gaat het nog over? En dat grijpt mij aan. En straks een 2G-beleid en wellicht vaccinatieplicht. En zeg nu niet, joh, je vloeit nu echt door, want er zijn landen waar dit al werkelijkheid is. In Oostenrijk krijg je een boete en als je hem niet betaalt, een gevangenisstraf. Dit is het Vrije Westen, hè? Dit is aangrijpend. En als dit zich door gaat zetten, dan weet ik niet wat dat uiteindelijk gaat betekenen voor de christelijke gemeente. En daarom is het een zegen dat we nog bij elkaar kunnen zijn. Maar we moeten die ruimte die we hebben ook volop benutten. Om elkaar te bemoedigen. Om elkaar aan te sporen. En daarom vind ik het heel triest dat sommige gemeenten zelfs vooruit lopen op de overheid. De gemeente is geen instelling van mensen, maar is een instelling van God. De gemeente is niet hetzelfde als de voetbalclub Feyenoord. Of als de damvereniging. Dat is echt iets anders. De gemeente is het lichaam van Christus. En die behandel je niet op dezelfde manier als een voetbalvereniging. Dat moeten we goed beseffen. En daarom moeten we de tijd waarin we leven, je kan wel zeggen, ik scheid me ervan af. Maar dat kan niet. We zijn deel van deze samenleving. Je zal erover na moeten denken. Ik ben oprecht bezorgd. Dat meen ik. En het zal gevolgen gaan krijgen. En alsof het nog niet genoeg is, het nieuwe kabinet, het voert een heel duidelijke LHBTI-propaganda. En het rolt de genderideologie uit. Ook zo'n punt. Het komt als een tsunami over ons heen. En wie er niet in meegaat, en misschien vind je het niet fijn om te horen, maar dit is de werkelijkheid. Wie er niet in meegaat, heeft een probleem. Je kan van dominee Kort uit Krimpen aan de IJssel alles zeggen, maar die man moet in februari opnieuw voor de rechter verschijnen. Waarom? Omdat hij zich gewoon uitspreekt over de Bijbelse principes wat betreft huwelijk en seksualiteit. Bijbelse relaties. Dit is Nederland, hè? En soms denk ik wel eens dat heel veel christenen zitten te slapen. Die hebben het niet door wat er gebeurt. Maar er is een geest gaande die niet uit de geest van God is. En ook de overheid, het nieuwe akkoord, voor zover je het een regeerakkoord kan noemen, het christelijk onderwijs, de bescherming van kinderen tegen seksuele perversie, de vrijheid om christelijke standpunten in te nemen. Het nieuwe regeerakkoord zet het allemaal op de helling. Er wordt een agenda uitgerold en we staan erbij in de kijker naar. En heel veel mensen hebben het niet door. Dit is wat er gaande is. Nou, ik ga terug naar 1 Petrus 4, maar daar gaat het nog steeds over, hoor. Ik heb van de week is de website van Open Doors bekeken. Ik stelde me de vraag, want ik stel die vraag ook aan mezelf, hè. Vloei ik nu door? Denk ik nu te ver na of niet? Maar ik ging eens op zoek naar hoe vervolging ontstaat.
Hoe ontstaat dat nou? En welke vormen zijn er? Nou, open doors, heel kort. Ze onderscheiden twee vormen van vervolging. Weet je welke de eerste vorm is? Is de vorm van verstikking. En hoe doe je dat? Open doors zegt, je kan het allemaal nazoeken op een website. Verstikken wil zeggen druk uitoefenen op christenen. Dat kan door je familie zijn, door je omgeving zijn, maar vooral ook door de overheid. Druk uitoefenen, beperkingen opleggen, mensen in een hoek drukken, middels regelgeving, waar je schijnbaar goede argumenten voor hebt, maar als je de argumenten gaat onderzoeken, hoe reëel is het? Door maatregelen die buiten proportioneel zijn. En de tweede manier is verbrijzelen. En Open Door schrijft, hoewel verstikking minder opvalt voor de buitenwereld, is deze vorm van vervolging voor christenen vaak veel indringender dan verbrijzelen. Terug naar 1 Petrus 4. En dit zijn dingen waar je van moet leren. Niet om je angstig te maken, maar ik wil toch een wake-up call uit laten gaan. Ontwaak. Zie de dingen die gebeuren. Lees de krant, bekijk de televisie en het internet naast je Bijbel. Want deze dingen moeten gebeuren. Jezus zegt in de eindtijdrede, sommige dingen zijn niet meer af te bidden. Deze dingen moeten plaatsvinden. Het moet gebeuren. En dat betekent dat wij er doorheen moeten. En nu zegt Petrus in 1 Petrus 4, hij zegt, verblijd u, verheugt u, als je deel hebt aan het lijden wat het gevolg is van het volgen van Jezus. En daar wil ik natuurlijk op insteken. Verblijd u en verheugt u. Ja, maar Petrus, hoe kan je dat nou zeggen? Nou, daar heb ik verschillende redenen voor. En ik trek de lijden door naar vandaag, maar ook naar jou en mijn leven. Allereerst heeft God gezegd, jullie zijn geliefden. Dat was het eerste, maar ik heb er nog vier. De eerste staat in vers, of de tweede zou je kunnen zeggen, staat in vers 12. Allereerst ben je geliefd. Dat is reden tot blijdschap, of niet? Niet geliefd door een mens, maar geliefd door de Allerhoogste. Het tweede wat hij zegt, dat lijden, dat dient tot onze beproeving in vers 12. Je kan jezelf als de vraag stellen, hoe diep zit mijn geloof? En wat is het waard? Nou, we worden op de proef gesteld. En het doel van die beproeving door middel van lijden is dat wij zullen groeien en versterkt worden in ons geloof. Om juist in de beproeving te ervaren wie Christus is. Ik las deze week over een vrouw die een aantekening maakte in haar Bijbeltje bij Psalm 50 vers 15. Dat vond ik wel mooi. Wie weet wat er staat? Niet opzoeken. Daar staat in Psalm 50 vers 15, roep mij aan in de dag van je benauwdheid en ik zal je uithelpen. En u zult mij eren. Weet je wat ze in de kanttekening had geschreven? Beproefd en betrouwbaar gebleken. Mooi, hè? Beproefd en betrouwbaar gebleken. Had ze erbij gezegd, nou, misschien moet je het ook doen. Psalm 50 vers 15. De beproeving, broeders, zusters, in het lijden doet ondervinden dat de Bijbel, het woord van God, absoluut waar is en zekerheid biedt. Dat leer je soms niet altijd in tijden van voorspoed, kan ook, maar heel bijzonder in het lijden, door beproevingen heen. Het volgende wat Petrus noemt is vers 13. Hij zegt, in de tweede plaats zullen we in de mate waarin we geleden hebben ook delen in Gods heerlijkheid. Lijden en heerlijkheid laat Petrus samen opgaan. Weet je wat Mozes bad in Exodus 33 vers 18? Toon mij uw heerlijkheid. Hij verlangde daarnaar. En als je de Bijbel bestudeert op de heerlijkheid van God, luister goed, dan zie je dat mensen iets mogen zien van Gods aanwezigheid of het effect daarvan. Als mensen bidden om de heerlijkheid van God, dan openbaart God zich in zijn heerlijkheid en majesteit. Ze zien, ze ervaren, ze proeven zijn tegenwoordigheid. Hé, dat vind ik bijzonder. Als lijden en heerlijkheid samen opgaan, dat betekent dat in de diepte van het lijden je soms het diepste zicht krijgt op Gods heerlijkheid. Geloven we dat? Ik durf er niet voor te tekenen, maar de Bijbel zegt het.
Het is door lijden heen tot de heerlijkheid, maar juist in het diepst van het lijden toont God vaak de rijkdom van zijn heerlijkheid. En die twee zou je niet bij elkaar kunnen bedenken totdat je dit soort boeken leest. Hoe is het mogelijk? Het komt samen. Lijden en heerlijkheid. En dat bemoedigt mij. En daarbovenop zegt Paulus nog in Romeinen 8, vers 18. Want ik ben ervan overtuigd dat het lijden van de tegenwoordige tijd niet opweegt tegen de heerlijkheid die aan ons geopenbaard zal worden. Hij zet het lijden en de heerlijkheid in de weegschaal. En hij zegt, ja, de heerlijkheid van God weegt toch zwaarder door. Het lijden weegt niet op tegen de heerlijkheid die aan ons geopenbaard zal worden. Nou, dit zijn preken waarin je wat minder het amen hoort roepen in de gemeente. Het zijn nogal dingen, hè? Om hier amen op te zetten. Dus te zeggen, als je hier misschien nog voor staat. We zijn geliefd. Beproeving leidt uiteindelijk tot groei, hè? Derde, lijden laat ons ook delen in Gods heerlijkheid. Het vierde, wat hij zegt in vers 14, we worden ook zalig gesproken. Als we vervolgd worden, als we lijden vanwege de gerechtigheid, dan zijn we zalig. Weet je, Jezus heeft er zelf over gesproken, Matthäus 5 vers 10. Hij zegt, je bent gelukkig te prijzen als je wordt vervolgd. Waarom zegt hij dat? Hierom. Het lijden als gevolg van het volgen van Jezus is het bewijs dat je leven uit God ontvangen hebt. Daarom ben je zalig, want lijden is helemaal niet fijn, laten we maar eerlijk zijn. Het is helemaal niet fijn. Maar het is wel het bewijs dat je deel hebt aan de genade van God. Je hebt leven uit God ontvangen. En de reden van je vervolging is dat nieuwe leven. En daarom zegt Jezus, je bent buitengewoon gelukkig. Buitengewoon te prijzen. Het is het bewijs dat je niet van deze wereld bent, maar van mij. En daarom vervolgen ze je. Dat lees je ook verder op, hè? Want dan staat er, jullie lijden wel, maar uiteindelijk, ten diepste word ik gelasterd. Daar staat het woord blasfemie. Het is uiteindelijk godslastering. Dus uiteindelijk lasteren ze de Heere God. Maar door jullie heen word ik wel verheerlijkt. Dat is een mysterie. Het vijfde wat Petrus zegt, en dat vind ik heel mooi, vers 14. Hij zegt dat lijden, dat is werkelijkheid, zeker, maar besef, de geest van God rust op jullie. En dat is een heel mooi iets. De Heer Jezus zegt in Lucas 4 vers 17, dat de geest van God op hem rustte om onder andere aan de armen het evangelie te verkondigen. De Heer Jezus brengt de blijde boodschap juist voor mensen die zich in hun nood aangewezen weten op hem. Dat is mooi, hè? De geest van God rustte op Jezus, maar de geest van God rust ook op jou en mijn leven vandaag. Om juist in die meest bizarre omstandigheden te getuigen van die ene naam. De geest van God rust op de gelovigen zoals de wolkolom rustte op de tabernakel in de woestijn. Een beeld van Gods tegenwoordigheid. Zo rust de geest van God ook op degene die vervolgd worden. Petrus zegt het, verblijd u en verheugt u, want je hebt deel aan het lijden van Christus. Op een andere plaats zegt de Bijbel, je bent waardig geacht om voor Christus te lijden. Een bijzonder woord is dat, hè? Als de Heilige Geest hier rondgaat vanmorgen, hier in de zaal en thuis, meekijkend. Wie van ons is er waardig om voor Christus te lijden? Je zal zeggen, dat is een rare vraag. Nou ja, je mag de vraag raar vinden, maar denk er maar eens over na. Wie van ons is waardig om voor Christus te lijden? Ik las ook in Jacobus 1 het volgende. Acht het enkel vreugde, mijn broeders, wanneer u in allerlei verzoekingen terechtkomt. Want u weet dat de beproeving van uw geloof volharding teweeg brengt. Standvastigheid. Wie volharden zal tot het einde. Nou, vijf redenen waarom je je vandaag mag verblijden als je lijdt vanwege het volgen van Jezus. Allereerst ben je geliefd door de Allerhoogste God. In de tweede plaats word je beproefd, maar dat leidt tot groei van je geloofsleven, tot versterking. In de derde plaats,
Naar de mate dat je leidt, naar die mate zal je ook delen in zijn heerlijkheid. Nu al hier op aarde en straks ten volle. Het vierde, als je leidt vanwege de gerechtigheid, spreekt Jezus je zalig. Je bent buitengewoon gelukkig, omdat het het bewijs is dat je bij mij hoort en niet bij de wereld. En het vijfde, als je leidt vanwege de gerechtigheid, is het ook het bewijs dat de geest van God op je rust. En acht, daarom het lijden, broeders, als enkel vreugde. Een diep woord, hè? Ja, niet als je dit leest in een vertel met een glas wijn erbij en je overdenkt is het hele wereld gebeuren. Je zegt, wat hebben we toch relaxed met elkaar, wat fijne gemeenschap. Maar als lijden en vervolging je deels, als het heel dichtbij komt. En ik vrees dat het dichterbij is dan de meeste van ons denken. En dan tenslotte vers 17 tot 19. Want nou komt hij tot de climax van deze pericoop. In deze verse komt het er helemaal op aan. Want wat gaat Petrus nu schrijven? Hij schrijft dat het nu de tijd is dat het oordeel van God begint bij het huis van God. Nou, dat had je misschien niet verwacht. Je had misschien verwacht dat het oordeel van God begint bij de ongelovigen. Nee, zegt Petrus, het oordeel van God begint bij de gelovigen. En het woord oordeel heeft hier te maken vanuit het Grieks met scheiding aanbrengen, schifting, zuivering. En zoals de eindtijd in fases verloopt, naar mijn overtuiging, zo voltrekt zich het oordeel van God ook gefaseerd. En dat is belangrijk om te beseffen. Want er zijn er ook die denken, ja, wij ontspringen de dans. Wij worden voor zelfs de eerste fase van het oordeel weggenomen. Maar weet je, deze tekst geeft juist aanleiding om dat niet te denken. Maar even los van hoe je over het verloop van de eindtijd denkt. Het oordeel begint een keer. In fases. En het begint volgens Petrus bij de gemeente hier op aarde. Dat is wat hier staat. Want als het gaat over het huis van God, dan doelt hij op het lichaam van Christus. Op de gemeente. Niet meer op de tabernakel, niet op de eerste tempel, niet op de tweede tempel. Wij zijn Gods tempel. Het huis van God is hier de gemeente van de levende God. Dus hoe je ook over het verloop van de eindtijd denkt, de gelovigen gaan sowieso iets van het oordeel meemaken. De gelovigen, de heiligen, de rechtvaardigen. Wat zijn dat voor mensen? Nou, dat zijn mensen die belijden, we zijn door geloof gerechtvaardigd. Dat zijn mensen die met vallen en opstaan het verlangen hebben om ook in deze tijd trouw te zijn tot de dood. Die gehoorzaam willen zijn. Dat zijn degenen die zich geborgen weten naar geest, ziel en lichaam in de Heer Jezus Christus. Die voor zijn rekening leven in voorspoed en in tegenspoed. In tijden van vrijheid, in tijden van verdrukking. Dat zijn die gelovigen, die rechtvaardigen. Die als christen lijden. Net zoals Christus geleden heeft. Weet je dat voor het eerst de naam christenen gebruikt wordt in het boek Handelingen? En dat woord wordt dan gebruikt door de tegenstanders van de gelovigen. Zij werden christenen genaamd. Zij volgen Christus na. Nou ja, als de meeste geleden heeft, dan hebben wij denk ik wel eens te rooskleurige gedachten over de navolging van Jezus. Ik ook. Misschien heb ik toch iets te romantisch erover gedacht. Tegelijkertijd blijft het de moeite waard om hem te volgen. Want de wereld gaat namelijk voorbij met al haar begeerten. Maar wie de wil van God doet, die blijft tot in eeuwigheid. Nou, we hebben een heel groen akkoord gekregen, voor zover ik moet geloven. Dus we steken in op duurzaamheid. Maar is duurzaamheid voor hoeveel jaar? Echt duurzaam is het leven met de Heer Jezus. Als je hem kent, dan mag je weten hoe de tijd dan ook verloopt. Hoe het ook zal gaan, ik ben zijn eigendom. Ik lig voor rekening van hem, ook in tijden van vervolging. En ik ben ook geliefd in tijden van vervolging. Ik wil me verblijden en verheugen in wie hij is. Daar ligt mijn rust, daar ligt mijn vrede.
Maar luister goed. Als dit al geldt voor de gelovigen, die iets van dat oordeel, van die schifting, van die beproeving ervaren, blijf er even bij, hè. Dan zegt Petrus iets heel scherp, en ik ben blij dat zijn woorden zijn. Maar hij zegt in vers 18, als de rechtvaardigen nou nauwelijks zalig worden, waar zal de goddeloze en de zondaar dan verschijnen? Als de kinderen van God, als zij die vrede met God hebben, hier al doorheen gaan, beproefd worden, waar zuivering plaatsvindt, ja, waar blijft dan iemand die God niet volgt? Waar blijft dan de zondaar? Ja, Petrus noemt het hier, het zijn zijn woorden. Waar blijft dan de goddeloze? Waar zal die straks zijn als het oordeel van God zich ten volle zal voltrekken over heel de wereld? Ik kan dat niet beschrijven. Luister goed, ik las dit. Als alle grasprieten op aarde pennen waren en al het water van alle oceanen inkt, dan had ik te weinig inkt en dan had ik te weinig pennen om de heerlijkheid van Gods heerlijkheid te omschrijven. Maar de andere kant is ook waar. Dat als alle grasprieten pennen waren en alle wateren van alle oceanen inkt, dan had ik te weinig pennen en dan had ik te weinig inkt om het aangrijpende, het verschrikkelijke van het oordeel van God en van de hel te omschrijven. En laat dit goed op je inwerken. Dit is de werkelijkheid. Dit is ook wat tot het evangelie behoort. En Petrus die legt dat neer als een waarschuwing. Om niet te zoeken de tijdelijke genietingen van deze wereld en ook niet het lijden te ontlopen, maar mag ik het eens zo zeggen, in afhankelijkheid van de Heer er dan doorheen te gaan. En dan de prijs te betalen in de wetenschap dat het allerbeste nog gaat komen. Zij vreugde mijn deel is, of smart mij verteert. Geloof je dit? Of denk je, het klinkt allemaal misschien wel indrukwekkend of minder indrukwekkend. Maar ga je er ook wat mee doen, hè? Ik wil je echt stimuleren om de Heer Jezus te blijven volgen. Want weet je wat zo mooi is? Dat laatste vers, dat spoort daartoe ook aan. Maar laat ik dit nog zeggen van het 18e vers. Het gaat er in vers 18 niet om, zoals ik vroeger dacht, dat het nog maar de vraag was of een kind van God behouden zou worden. Nauwelijks zalig, net aan, op het nippertje. Dat wordt daar nee niet bedoeld. Maar wat hier wel mee wordt bedoeld is dat de zaligheid door de gelovigen in bezit wordt genomen door een weg van lijden en vervolging heen. Dat het er ons zwaar aan toe kan gaan. Het is die smalle weg achter Jezus aan. Waarin ik meer af moet leggen dan dat ik aandoe. Begrijp wat ik bedoel? En dat ik soms met butsen en deuken aankom, daar waar hij is. Schipbreuk lijden. Maar ze kwamen allemaal behouden in de haven aan. Hè? De een op een plank, de ander op een aangrijpend. Maar zo door de tijd heen gaan. En hoe sluit Petrus nou af? Nou, hij begon met geliefde en hij sluit op een geweldig indrukwekkende manier af. En hij zegt daarom, nadat hij alles heeft uitgelegd. Daarom, als dit ons leven is, lijden ons deel is, vervolging ons deel is, maar wij ons gerechtvaardigd weten, laten wij die lijden naar de wil van God, onze zielen dan ook aan hem, mooi hè, als de getrouwe schepper toevertrouwen. Ik ben erg bemoedigd door Petrus. Hij spoort ons aan om ons te verblijden in het lijden. En ik heb een aantal redenen vanmorgen genoemd. Bijbelse gronden. Waarom je je kan verblijden te midden van het lijden. Maar weet je, als gerechtvaardigde wil Petrus voor al dit. Dat jij die geliefd bent door je schepper, je ook toevertrouwt aan hem. Dat je je helemaal overgeeft aan hem. Want het feit dat je geliefd bent, heeft hij bewezen door jou te kopen. Niet met goud of zilver, maar met het kostbare, dierbare bloed van het lam. Je bent gekocht en betaald
Je bent zijn eigendom. Hij is jouw schepper. En hij is jouw herschepper. En Petrus heeft eraan toegevoegd. Hij is een getrouwe schepper. En dat vind ik zo heerlijk. Dat hij begint met geliefde. En eindigt met de getrouwe schepper. Aan wie je in alle rust kan overgeven. Aan wie je kan toevertrouwen. Op wie je absoluut aan kan in voorspoed en tegenspoed over bergen en door dalen. Hij is absoluut betrouwbaar gebleken. Ik moest nog even denken aan die zuster. Psalm 50, vers 15. Ze had het in de kantlijn geschreven. Roep mij aan in de dag van je benauwdheid. Ik zal je eruit helpen en u zult mij eren. Benauwdheid leidt tot het eren van God. En ze schreef erbij, beproefd en betrouwbaar gebleken. Dat mag ons bemoedigen. Wat hebben we voor houvast? Dat is het woord van God. Niet meer, maar ook niet minder. Ik weet niet hoe het jou vergaat, maar ik heb niet meer zoveel vertrouwen in mensen. Ik heb eerlijk gezegd ook niet zoveel vertrouwen in de politiek. Maar we hebben fundament onder onze voeten, het woord van God. Levend en krachtig. Bergen mogen wijken, heuvelen wankelen. Maar het woord van God blijft staan tot in alle eeuwigheid. Daar kan niemand iets aan toedoen of van afdoen. Daar mogen we op bouwen, daar mogen we op vertrouwen. Onze getrouwe schepper heeft dat getrouwe woord aan jou en mij gegeven. Opdat we op niemand en niets anders zullen hopen dan op hem alleen. En Romeinen 10 vers 11 leert het. Wie in hem gelooft, zal niet beschaamd worden. Daar staat in het Grieks, zal niet teleurgesteld uitkomen. Hoeveel mensen zijn niet teleurgesteld? In van alles en iedereen. Maar wie is er ooit teleurgesteld in Jezus? Die gezegd heeft, ik ben met jullie. Al de dagen. Tot aan de voleinding van deze wereld. Amen.